De bril die is weg. Ja, ik heb in december mijn ogen laten laseren. En ze zeggen wel eens, dan gaat er een wereld voor je open. Maar ik heb in jaren niet zo scherp gezien. Nee, ja, goed voor de mensen is het natuurlijk ook wel als je 25 jaar lang een bril op hebt gehad en dan ineens niks meer. Dan is het wel even wennen. De ene keer heb je een bril op en dan zeggen ze van, hey, je lijkt wel op die of je lijkt wel op die. Of ze zeggen, je lijkt helemaal nergens op. Dat kan natuurlijk ook. En ja, toen ik een bril kreeg vroeger, toen moesten de mensen wennen. En nu ik hem niet meer op heb, moeten de mensen ook weer wennen. Dus wat dat betreft, het blijft even wennen. Wat zijn dit jaar mijn plannen? Nou, vooralsnog ga ik eerst even genieten eigenlijk van het succes van deze single. En dan heel langzaam eens even kijken wat ik met de volgende single ga doen. En ik zou zeggen, laat jezelf verrassen. Wat Hugo Peters zeker nog wel een keer graag zou willen doen, dat is bijvoorbeeld een keer bij Mega Piratenfestijn in Arnhem. Dat lijkt me wel leuk. Ja, waarom heb ik er nooit gestaan? Tuurlijk heb ik het wel eens geprobeerd, maar ja, dat valt niet mee om er tussen te komen. En ja, ik hoop er stiekem op dat het dit jaar zou ik niet meer zeggen, maar volgend jaar misschien wel een keer gaat lukken.